E avenoche un público grande que registra na Roma Trading lo goza di chef executivo di Concha y Toro, esta chef Ruth van Warbeek, que lo presenta 5 differenti tipi di plato na Hadicurari restaurant. Según un di top chef di Chile, tur bon comida também acompanhar com bombinha. We are presenting 5 icon wines from Concha y Toro, really beautiful, and 2 of them are actually my favorites. It's the Marqués de Casa Concha Chardonnay, beautiful Chardonnay, and of course our flagship, our beautiful Don Melchor Cabernet Sauvignon. Of course, with such good wines, my task is a little difficult because I really have to come up with beautiful dishes and dishes that go well with the wine. Every wine will be paired, every 5 wines on this menu will be paired with a specific dish, mostly inspired by South American cuisine. We have some Peruvian influence, we have Chilean of course, and also a little Argentinian. But I am Belgium born, so every dish will have a little European twist to it, a little French influence right there. Bien, lo no únicamente acompaña de comida único aquí, pero lo ta un di ingrediente nan. Want als je wijn gebruikt in een gerechtje, maak je het direct wijnvriendelijk. Als je bijvoorbeeld rode wijn in de saus verwerkt en in het vleesgerecht, gaat het gerecht buitengewoon goed gaan met diezelfde rode wijn of ook in dezelfde zin. Maar niet alle gerechten gaan gemaakt worden met wijn. Het is wel de bedoeling, dit hier voor mij is het wel iets anders. Ik ben een wijngaardchef, dus ik werk voor een wijnhuis, een heel groot wijnhuis in Chili. En voor mij komt de wijn eerst. Dus de wijnmaker zal mij een wijn voorstellen en ik moet dan zo zorgen die wijn eerst goed proeven, alle elementen daaruit halen en dan met een gerecht naar voren komen dat de wijn even beter laat schijnen. Dus dat de wijn zelf beter smaakt. Well, essa aqui de 2 viajes com Roma Trading organizar evento aqui na onda invitado especial da man de um de top chef de Chile que aqui a preparar diferente menu e na diferente sítio. Te espera que aqui 2 anos mais gente por participar na evento aqui com sold out de tempo recorde.